In 1913 waren er nog maar 3 Frieske stamboekhingsten. Nu binnen er goed 70.000 Frieske hinders, verspreid over meer dan 70 landen. Omroep Friesland en de Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek reizigen over de hele wereld om het verhaal van het zwarte goud vers te lezen. De eerste keer dat ik ze zag, wie op de oeral. En wat ik zag, wie mensen met hinders en die hinders tot kunst verheven. En ik was daar zo ongelooflijk van onder de indruk wat ik toen zag. En toen had ik ze een hinder aan bij en ik denk, die mensen moeten een hinder hebben. En toen hebben ze een paar dagen bij huis geweest. We made a big project last year with the detention center, the jail. Kijk. Dat is niet wat ik jou net gemaild heb. Nee, ik heb je mail ook nog niet. Maar deze Ja, uiteindelijk gaan ze, maar net dat hinder wat ik betocht hier, want dat hinder wat ik betocht hier, dat passen, want zij zijn heel specifiek in een hinder, het moet passen, ze met een klik gaan en ze vielen dat direct. En dat hinder wat ik betocht hier, dat past natuurlijk, ik word in het budget om voor te gaan. Nou, dat wie hem net, die klik hinden ze net. En we gingen wel een oorhinder, maar ja, dat kon budget voor u net, want dat wie echt een hele duur en die rond toen al heel hoog in de dressuur. Maar dat maakt er niks uit voor het gevoel wat bij mij, want dat direct heen, we gingen direct een klik. Votre arrivée on the San flight. And on behalf of Air France, KLM and Arcadian Partners, we wish you a very nice day. Ja, ze waren hier op een soort nomadenkamp, met de hinders, met die meesken. De hele productie, die shows maken, die wen het bij een ander, met ben en beestjes en hinders en weet ik veel wat al. Ja, vreselijk benaaid. Je verkeep je in zo'n 20 jaar natuurlijk een wereldhinders en ze gaan de hele wereld door. Maar af en toe is het natuurlijk wel leuk om eens een keer weer om te zien. Wat gebeurt er nou met die hinders? En deze ben natuurlijk heel speciaal. Hoe ontwikkelt zich dat? Van een wildhinder wat ze net hebben kon in een ABFP-test in Warga, tot een hinder wat nou over de hele wereld shows rent. Hi! I'm in Marseille! Hi! Hi! So good to see you! Oh. Hi! I'm in Marseille! Good to see you! Hey! Hi! Oh, wat ben je... Oh, kom maar. Oh, dit is Julius. Die gaan wij dus voor de keuring gaan. En, nou ja, oké, het stamboek vond hem net goed genoeg als dekhengst. Maar ik denk dat hij nog een volle mooiere carrière heeft. Een beetje showjong over de hele wereld.
En hij had nog een naam gekregen. Want ja, Julius. Hè? Here you are. Ja? Oké, you know it. Yeah. You're welcome. We are here in Marseille, the second city of France. It's a big city, but it's a city near the Mediterranean, near the sea, and it is also a city near the mountain here, a very natural place, very beautiful. And we came here around 20 years ago, and we are very happy to build here something like a link between city and nature. This place is like a utopia. This place doesn't exist. It is the place to build Centaur. A Centaur doesn't exist, but for us, he exists really, and it's a way of life. Each day, to build this small relation between a horse, between an animal and human. Manolo est souvent avec des chevaux qui lui ressemblent, des tempéraments qui lui ressemblent. Il choisit des chevaux qui ont beaucoup de maniabilité, beaucoup d'énergie, qui sont... Et moi, j'ai choisi le frison parce qu'ils ont le même tempo que moi. Je pense qu'ils ont le même calme et en même temps la même force de travail. I think Frisian horses are so dark, so deep, and they have a quality of presence. They are here and now, and quite like that, very slowly, but they are very, very here and now, and that is a quality for a dancer or for an actor, to be here and now. J'ai 5 frisons. Il y a 2 frisons que j'ai eus alors qu'ils avaient à peine 6 mois. Et maintenant, ils ont plus de 22 ans. Et c'est 22 ans de vie commune et de travail commun. Et nous avons vécu et travaillé ensemble à moins de 5 mètres l'un de l'autre. Là-bas, il y a ma caravane et mon lit. Et à moins de 5 mètres, il y a mes chevaux. Donc c'est vraiment une partie de ma vie qu'on a vécue vraiment en commun. Pour nous, la qualité de la relation, c'est avant tout le temps passé ensemble. Le temps de travail, le temps de vie en commun et le temps de soins qu'on donne aux chevaux. Donc tout est important. La caresse, le soin, mais aussi l'entraînement physique, même un peu difficile parfois. Toutes ces étapes-là sont importantes. Tu penses qu'on peut parler d'une histoire d'amour ?
En mai 2013, des centaines d'animaux et d'humains ont marché ensemble sur 600 km de parcours. Il s'agissait de prendre le temps, ou plutôt de se donner le temps, de marcher au rythme des animaux, pour faire ensemble un dessin, par notre seule présence assemblée. The project Transhumance, it was for the capital of culture here in Marseille and all the region. It was a travel, a journey at the rhythm of the animals, and we want to walk in nature, to walk into the city at the rhythm of the animals. And maybe if we walk really and if we live with the animals in the nature, living on tent during 3 weeks, maybe that change a little bit our point of view of our territory. Après 3 semaines de voyage, après 600 km de parcours, après 40 communes et communautés d'agglomération traversées, où sommes-nous arrivés? Au bout du monde, à Marseille. Ce sont à la fois des athlètes de haut niveau, des athlètes physiques de haut niveau, mais en même temps, c'est des athlètes émotionnels. In de 18e eeuw verandert er een hele protte op militair gebied. Buskruid wordt steeds belangrijker. Ook infanterie wordt steeds belangrijker. Dus cavalerie verdwijnt eigenlijk meer naar de achtergrond. En daardoor wien de barokke hinders eigenlijk net meer in trek. En in die periode wien er ook een soort van verrorings op landbouwgebied en sociaal-economisch gebied en cultureel ook. En daardoor kwam dus eigenlijk de burgerij op. En het hinder, het Frieske hinder had daar eigenlijk op inspeeld. En waard in die tijd dus het hinder van de burgerij. Wat ze dus graag mooi dravende hinders van de koetsen hier. The joy that those horses brought is unbelievable. It wasn't like they were ridden, they were loved. I show you out here where we had him. That's the round pen where we had him, and then we had him in it's called the Mare Motel right here. Had both of them, Lobo and Arion. Yeah, I loved him when I first saw him.
and their beautiful hair. And I would comb their hair like this over their eyes and maybe make one little peephole. Now, this is Bobby Lovegood. He gave me these photos, let me get them from his computer, of whenever he was on the set. And you can see behind where they would make it look like a real blue sky. And this one also, that's Bobby acting like Zorro. That is really Bobby, the trainer. This one is Arion, and that's my husband, my deceased husband. And I can show you where the hill is that this is taken on. It looks like he's, hello, I'm there. My husband knew Simon. So Simon was talking to Rob about, would you like to have some Frisians? He says, no. He says, well, they were on The Legend of Zorro. Rob said, yeah, now I'm interested. So they did bring them over here. First they brought Lobo, then they brought Arion. Were they expensive? Yes, they were expensive. $20,000 a piece. Wow. Yeah, so and beautiful. I've never seen such a beautiful horse in my life as a Frisian. It was wonderful. I loved having them, but I just, after a while, I couldn't do it. I hated to let them go, but I had 17 horses, and at that time, my mom was ailing, and I didn't want to take care of the horses by myself. Nobody was here to ride them. They were so gentile, and I missed them, believe me. But if you close your eyes, you see them again. Oh yeah, oh my gosh. I drive down there, I have a golf cart. That's how you travel on here. Use a golf cart. Well, let's go up this way. Maybe a little bit of a rough road, but we can do it. Oh, I tell you, look here. This is Zorro country. Did you watch the movie? Of course you did. I have about 3 copies of it. Oh, are you kidding? Oh, What's your favorite scene with him? My favorite scene is where he was drunk and leaning on the side of the building, and there was a beer bottle near that I saw. I think he picked it up, went like that, and drank it. Hey, get it out! This is the bit that went in Arion's mouth. And when I let Arion go, I really wanted and needed something to remind me of him. And so this is what I'll have for life. And I will never get rid of this for any price. This is priceless. And I'll keep it forever. Over the hill to the governor's mansion. I said over the hill to the governor's mansion. Sobre la colina, a la casa del gobernador. I think he used these in more shots than any because they knew most of the tricks to do in it. Like, I think Arion is the only one who knew how to stand up on his hind feet and wiggle his hooves the way he did. I have a picture of the horse. Oh my gosh. Oh, what a prince. Get those feet up, buddy. It's amazing that he stood out so well no matter where he went. I missed him, believe me. You did?
back so many memories. He was very important to everybody. He brought joy in everybody's life. Yeah, he brought joy in everybody's life. Do you know to who you sold it? You know, that has been so long ago, and my memory isn't that well. No, I couldn't tell you where they were, but they went out of California. But you have no idea where they are now? No. Dat een hingst niet goedkeurd is, dan gaat het ziet van zo'n hingst de hele verhaal door. En dat zal dan een goede eisen voldaan moeten. En dat is eigenlijk een van de eerste onderdelen van het selectietraject. Dat de spermakwaliteit van de hingsten dat gecontroleerd wordt. En daar hebben we nu mee aan de gang. Het is net alleen de hoeveelheid, maar het is ook de kwaliteit van het siercellen. Die moeten oneisen voldaan om voldoende bevruchtend vermogen te hebben. En daar zit dan wel wat variatie in. We hebben er ooit nog 3 Friese hingsten gelezen in 1913. Hoe is dat met inteelt in de macht te horen dan? Het is zo dat de Wereldvoedselorganisatie, de FAO, die resulteert onder de Verenigde Naties, die heeft een getal daarvan ontwikkelen. Die heeft zijn van de inteelt toename per generatie. Maar net meer wijzen dan 1%. Nou, in 20 jaar alleen, wie dat bij het Friese hinder, de populatie van Friese hinders, wie dat boven de 2%, dus het dubbele. We hebben het toch wel een kritieke fase wie. En nou, dankzij de wat grotere populatie en ook dankzij de instrumenten die we toepast hebben, is de inteeltoename nou op 0,7, wat toch behoorlijk beneden die 1% leidt en binnen we uit de gevarenzone. Er zijn verschillende manieren om inteelt te bestrijden. Je zou ook hinders uit een ras, zou je tafoe kennen, zou je kruisen kennen. En daar is ik wel binnen de vereniging over discussieerd dat dat een optie is. En de leden die binnen daar geen voorstander van. Want het zou natuurlijk helpen kunnen om de inteelproblematiek weer om te brengen. Maar het gaat echt ten koste van die unieke eigenschappen van het Friese hinder en die wil je graag behouden. En wij zijn van mening dat wij prima in staat zijn om op deze manier het voldoende breedte te houden in die populatie en om de inteelproblematiek weer om te brengen. Aan de ene kant hebben we methoden ontwikkeld om die hinders in de populatie te identificeren die wat een afwijkende bloedvoering hebben, dus die in principe onverwant binnen met de populatie. Daar heb ik een getal aan hangen. En wij merken dat de fokkers daar bewust mee bezig zijn en ik dat getal in hun selectieprocedures meenemen. Het oren is dat wij een deklimiet hebben voor goedkeurde hingsten. Een jonge goedkeurde hingst mag net meer dan 180 merries per jaar dekken. En nogmaals, dat is wat zeer want je wil graag dat de goede hingsten ook gebruikt worden. Maar op deze manier proberen we toch dat er ook in het gebruik van hingsten, dat er voldoende spreiding in blijft, zodat ook de voldoende genetische spreiding in de populatie blijft. We gaan eerst linksom, 2 keer linksom en dan draait het al je rugsom. Ja, voordat je sliepen gaat, mag je eigenlijk de hindernissen al je rijden. En als je morgens wakker wordt, dan mag je ze weg en dan heb je ze goed in de kop en dan weet je wat elke letter is. De voorhinders werden altijd een soort maar de achterhinders die maar het doen, die maar het werk doen.
Die met oprennen in een hindernis. En die kan net zomaar klakkeloos achter die oren aanrennen. Die mag je goed opsturen om heekse bocht om te komen. Want anders kon je nooit een bocht om. Die voorhinders die met heeks op de achterhinder staan. En met die achterhinders terug lopen blijven. Dus die moet daar goed in wijzen. En zo heeft iedereen zijn talenten. En ja, die talentvolle hinders die mag je uitzieken daarvoor. Mooi. Dan moet ze er maar op. Nee, zet die er maar op daar. Dan kan je er voorbij. Burgermans, ik had een hele mooie wedstrijd, dus daar heb ik altijd zin in om daarheen. Ja, dat is machtig mooi, hè. Ik zou sneeuwen even. Maar die hinders, dat is geweldig. Het is voor ons om die goede sporthinders eruit te pikken. En voor die klanten, want daar rekenen die klanten ook op. Die vragen naar die goede sporthinders. Je zult zijn met het draad waar we krijgen, hoe krijg je in de kop? Maar ja, dat komt straks wel. Dit is ook mooi werk. Dat is, als die hinders door waar je graag willen, ja, dan is dat kijken heen, dat is geweldig. Maar ja, een oorzaak misschien, wat vinden jullie wat nu? Wat heeft er nou voor staan? We hebben er 3 of 4-jarige hingsten van McGill voor staan en nog een 4-jarige. Rugsvoor en nog een 4-jarige. En oei. Die is, ze zijn net volle wend. We beginnen in de laatste marathon die we de marine hadden, dat wie ik de eerste. Maar dan zien ze alle 4 balken op de vechten. Ja, je houdt wel avontuur, maar ze willen wel, maar ze moeten alle even bij de les blijven. En, ik roep ons nooit naar de heen, dus ik fluit je altijd wat. Maar bij deze mij was even roepen dat ze even een goede stemje hadden van hey. Goed zo, let maar gaan, ja? Let maar gaan. Nee, we moeten het hele raas net verknallen om een peer naar de WK te krijgen. Nee, we moeten Friese hinders Fries houden. Hè. Mooie lange man, get zwart en een super karakter. Hè. Dat is een oerover broeken. Dat is een hinder, daar ben de Friesen groter en zo moeten we zich houden.